De Freule is een feest voor de jonge deelnemers. En de jaren vlaggen bij. Op de huizen. En dat komt correct. Maar ik op oren plakken. En dan klinkt er vanzelfs de muziek op wij naar het beeld van Freule Clara Jacoba Baronesse de Vos van Steenwijk. Die het een feestelijk blomsteetje krijgt. En er is ik wel een reden voor. Want met 450 patoeren binden er 6 meer als vlinier. Dat zou een trendbreuk wijzen kunnen. Dat de organisatie daar maar klaar voor is. En dan kun je het twijfelen. Want shot is een kammaster bij de kweerpeel alles wel goed genoeg. Een collega weet hoe het al moet. Als je karmaster bent, moet je goed voorbereid naar een veld te gaan. Dat hoort in, je moet een pet meenemen, een zinnenbril. Voor het geval als je in een vele zinnen komt te staan. Wij zullen hem even maar confronteren. Hij wordt net zagrijnig, hoop ik, hè? Nee, deze man kan het wel hebben. Komt wel helemaal goed. Nou, is dit wel wat. Ben je kammaster? Heb je zinnenbril en pet bij je? Nee, ik wacht je op PR-man van Omroep Friesland. Maar ik denk, ik help je even. Zo. Wij binnen minstens net. En het promoteam komt nog met het zinnenbriltje. Dank u wel. Is het nou beter? Ja, dat is volle beter. Oké. Ja, dit is in de waarde.